De Grand Prix van Oostenrijk is de derde Grand Prix van het seizoen. Plaats van handeling het circuit Schwanenstad, net over de Duitse grens bij Passau. Dit zijn beelden van de tweede manche. De Nederlander Gert-Jan van Doorn won de eerste manche. Ondanks de overzichtelijkheid van het circuit, wat heet overzichtelijk, toch natuurlijk de bijna traditionele valpartijen. Maar de grote mannen zijn dan al door. Voorin de strijd tussen de Nederlander Van Doorn en de Oostenrijker Heinz Kienikattner. Van Doorn met startnummer 6 heeft de leiding. Heel gemakkelijk sturend, in duel hier met Kienikattner. En dat duel, dat zal vele ronden lang zo doorgaan. De aanval van Kienikattner gaat binnendoor. Kan Van Doorn zich herstellen? Hij kan het niet, want met het achterwiel schuift Kienikattner hem weg. Nogmaals een poging en weer keihard ingrijpen van Kienikattner. In de herhaling zien we de perfecte stijl van Kienikattner. Hij zet gewoon het achterwiel voor de aanstormende Nederlander. Kienikattner voorlopig verlost van Gert-Jan van Doorn. En dit is Jackie Fimon. Hij staat met pech de leider in de stand op het WK tot nu toe. Kienikattner en opnieuw Gert-Jan van Doorn die in de aanval gaat. Hier snijdt hij voortreffelijk de Oostenrijker af. Hij gaat hem voorbij. Maar let u op, in de herhaling zien we dat het achterwiel van Kienikattner wegslipt. Hij heeft een lekke band en dan ben je natuurlijk verder kansloos. Gert-Jan van Doorn kan nu moeiteloos verder rijden in de richting van de zege. Het zal zijn tweede Grand Prix overwinning worden. Als tweede eindigt de Zweed Berggren, 3 en 4 de Italianen Dolce en Rinaldi. Felicitaties natuurlijk. En als 12e finisht hier Heinz Kienikattner. Fimon blijft leider in de stand om het wereldkampioenschap. Van Doorn is derde. De 10e Grand Prix vindt plaats op het circuit de Schans in het Nederlandse Lichtenvoorde. Fimon heeft nog steeds de leiding in de stand om de wereldtitel. Voor 10.000 man publiek is de Italiaan Rinaldi met nummer 9 het eerste weg. Dat is Jackie Fimon die u daar stil ziet staan. De tweede bocht is de Fransman te machtig. En Gert-Jan van Doorn, wat doet hij? Terwijl u nog kijkt naar 1 of 2 te laat gestarte. Gert-Jan van Doorn heeft natuurlijk de kop. We luisteren eens even mee met de circuitspeaker. En terug naar de kop, schitterend springwerk over de springheuvels van de Schans. Met vlak achter zich Eriksen met nummer 8, met nummer 7 Nielsen en met nummer 9 Rinaldi. En de rest van het veld volgt op afstand. Van Doorn verkeert waarlijk in een sublieme vorm. Ook de eerste manche won hij voor Eriksen, de Nederlander Henk van Mierlo, Heinz Kienikattner en Jackie Fimon. Terug bij Van Doorn, nog steeds ver voor op Eriksen, Rinaldi, Van Mierlo en Kienikattner. De afstand wordt zelfs groter. Ze mogen in zijn spoor mee, maar dat is alles wat de Nederlander hier toestaat. Het wordt bijna eentonig.
Maar Van Doorn is ongenaakbaar. Eriksen, Rinaldi en de hier luid aangemoedigde, met nummer 14 ziet u hem aankomen, Henk van Mierlo, zien Van Doorn verder weglopen, zoals dat ook het geval is voor Kini Kartner en Nielsen. De laatste meters. Het wachten is op de ontketende Van Doorn. Daar is hij. Hij zal voor eigen publiek gaan zegevieren. Een beetje lauw reagerend publiek, maar kennelijk verwachten ze van Gert-Jan van Doorn niet anders. Nielsen wordt 2, Van Mierlo 3 en Heinz Kini-Kartner pakt een 4e plaats. Dat is de verheugde Van Doorn.